Afgelopen zaterdag vond de jaarlijkse manifestatie Kiestechniek plaats. Bij Inalfa Roof Systems in Venray was het in drukte van belang. Vandaag hebben we een enorme hoeveelheid technische bedrijven uit Venray die allerlei activiteiten hebben bedacht, bewust gericht op de scholieren van groep 7 en 8 van het basisonderwijs. Om juist die kinderen zo vroeg mogelijk kennis te laten maken met techniek en met name te laten zien hoe leuk techniek en alles wat erbij hoort, hoe leuk dat is. Alle deelnemende bedrijven hadden een activiteit voor de kinderen klaarstaan. Wat ben je aan het maken? Een klok. En wat moet je er allemaal voor doen? Timmeren, schroeven en andere dingen. Heb je dat al ooit gedaan? Ja. Nou, dan komt het al goed, toch? Ja. Ik ga zo meteen deze helemaal met dat ga ik helemaal dit eruit halen. En dan heb ik een duimpje. Kan je hem even laten zien aan de camera? Zo. Een soort klok om op de kamer te zetten of zo. Oh ja, en is er nog veel werk aan de winkel? Ik ben bijna klaar. Oh, nou, laat eens zien. Oh ja. Nou, hij wordt wel heel mooi. Succes nog. Waarom ben je hier? Omdat mijn moeder hier werkt en ik wil kijken of hier het interessant is. Omdat ik met iemand hierheen ben gegaan, want dit hing ook bij ons op school, zo'n poster. Omdat het me leuk leek om hier een keer te kijken. Want vrienden van mij die varen hier weg. Om te kijken wat ik straks later ga doen. En wil je later ook iets met de techniek gaan doen? Weet ik nog niet. Juffrouw. Dus je gaat niks met de techniek doen? Nee. Weet ik nog niet. Dat weet ik nog niet. Ja. En wat wil je dan gaan doen? Ik denk iets met dit, kartonnen schuim, ja iets schuims. Een van de standhouders was bestuurslid en directeur van Argoville, Frank Arts. Hij had zijn eigen redenen om mee te doen aan deze dag. Wij werken op het moment met zo'n 70 mensen en zijn groeiende. En wij willen toch de mensen ook interesseren, met name via Kiestechniek, dat de jeugd ook in de technische beroepen blijft zitten. Want als we met z'n allen dat doen, dan zorgen we toch dat kinderen geïnteresseerd blijven in de technische vakken. En dat is eigenlijk de achterliggende gedachte van alles wat er vandaag gebeurt. En natuurlijk is het ook leuk om je bedrijf in het Venrayse te presenteren, dat is absoluut een feit. En in Alpha was deze editie graag gastbedrijf van de Techniekdag. Nou, we zijn 5 jaar geleden ook al gastbedrijf geweest voor Kiestechniek en ook al eerdere keren daarvoor. En toen was er echt heel veel animo voor. Mensen waren echt heel enthousiast dat in Alpha een keer de deuren weer openstelden. En we hebben natuurlijk ook heel veel vragen gekregen sinds wij in het nieuwe gebouw zitten of mensen mogen komen kijken. En toen hebben we gezegd, dan gaan we in 2017 gaan wij Kiestechniek weer hier doen. En dan kunnen de mensen van Venray en omgeving weer naar een Alpha komen om het gebouw te bekijken. Maar natuurlijk ook allemaal de andere stands die hier weer staan elk jaar. En dat bleek een juiste keuze, want het was erg druk zaterdag op de Amfor. Ja, echt wel. Want we merken ook heel veel dat er heel veel mensen zijn ook die zonder kinderen eigenlijk komen. Want Kiestechniek, laten we eerlijk zijn, is eigenlijk een evenement voor kinderen. Maar vanmorgen toen we de deuren openden stonden er ook heel veel volwassenen tussen, zonder kinderen, die graag even binnen wilden komen kijken. Ik denk dat we aan het einde van de dag tegen de 5000 bezoekers aan gaan zitten. Als je ziet hoeveel mensen er vandaag geweest zijn en met name hoeveel kinderen er geweest zijn, dan denk ik wel dat het meetbaar is dat techniek, dat wel leeft onder de kinderen. Dus dat is positief. Er stond ook een recordpoging op het programma. Via een kilometerlange kabel, die door de kinderen was gemaakt, zou er een schuifdak moeten gaan werken. Ze zijn hun uiterst best aan het doen om het te gaan halen. Het wordt natuurlijk heel spannend. Maar het is natuurlijk een extra leuke activiteit vandaag dat we die recordpoging samen met Argoville kunnen doen. Ik hoop het. Ze zijn nu al goed op weg. We zitten ver boven de 500-600 meter heb ik net gehoord. Maar het is daar erg druk op het moment. Dus kinderen zijn volop bezig om die stukjes kabel er allemaal aan vast te maken. We zullen het zien. Om ongeveer 3:30 gaan we kijken of de recordpoging gelukt is. En iets voor 3:30 was dan dat moment. Samen met Hans Jennissen van Inalfa drukte Frank Arts de knop in.
Want dan gaan we kijken of het gelukt is. De 1000 meter kabel, de record challenge van Argowil. Daar gaat hij. Een druk op de knop. En we draaien en het schuift. Ja, zeker. Dat is leuk. Ja, je hebt een heel plan. Het dak eraf, dus we maken een kilometer kabel om het dak open te krijgen. Ja, en als dat dan lukt, ja, ik ben wel ondernemer, dus ik wil ook wel graag dat dingen lukken. En als het dan lukt, dan krijg je er een goed gevoel van. Dat is prachtig. Voorzitter Marcel Kremers kijkt terug op een geslaagde editie van Kiestechniek. Ik heb alleen maar hele leuke reacties gehad. Ik liep toevallig net hier naar boven voor dit interview. En dan hoor je de kinderen zeggen, ik vind het hartstikke leuk. Nou, daar geniet ik dan van. En dan hoop je natuurlijk ook dat die kinderen later de techniek ingaan. Dat is zeker de bedoeling, dat hoeft natuurlijk niet. Maar als we die stimulans hebben kunnen geven hier vandaag, is dat helemaal geweldig.